De Noord-Frieske winkeltjesroute bestiet 4 en dat wordt vierd met 3 nieuwe winkeltjes. Maar wat is het dan eens voor route? Het is een route voor mensen die zeggen van we willen even wat doen, we willen wat zien, we willen wat keepje. Dat is hartstikke leuk. Je komt door het Friese platteland, overal binnen dorpjes met kerkentoren en dat is bijzonder fijn om te fietsen of te rijden in de auto. Het gaat maar elkaar om 60 kilometer en dan kom je bij Tretjen heel bijzondere winkeltjes die het al wat speciaals hebben. Er zijn hele grote verschillende winkels, dat maakt het extra bijzonder, denk ik. Dat kost van oude meuk, zoals ik haar zeg, maar nee, heel prachtig mooi serviesgoed. Of nee, een blommenzaakje. Of nee, een kunstzaak. En nou is, Joet is de kunst in de kerk in licht aardiepen. Dus dat is echt heel bijzonder. Annie Hoekema had zelfs een zoudroppen Lietse Jouwer, vlakbij Dokkum. En daar kun je je eigen goede kost aan. Het is zo divers. Het gaat echt van klerenhekjes tot buttersgoed, tot manden, oude blikken, oud spul, nijspul. Dus van alles wat.